Een hele goede morgen. Het is vandaag maandagochtend en ik ga weer naar stage. Rob, blijf staan. Ik heb geslapen als je dan. En ik was mijn mascara vergeten. En wimperkruller. Dus ik heb nu van zijn moeder mascara op. Maar als ik mijn wimpers niet krul, dan gebeurt er gewoon niks. Dus dat is helemaal ruk. Jezus. Nou, ik ga nu naar mijn stage rijden. En ja, daar begint het leven weer. Hola die jee. Even muziekje. Nou guys, dan zit de stage er alweer op. Het is 5:30. Ik ben bijna thuis. En ik ga lekker eten. En na het eten ga ik even foto's maken voor samenwerking van Naked. Samen met Anne. Ja, met Anne. Jezus, nou raar te doen. Samen met Anne. Het is echt een super heldere avond. En ik denk leuk met zonsondergang. We kunnen al iets leuks maken. Het is vies. En we nu beter? Nu zijn we beter. Leuk foto's maken vanavond. En ik moet nog een stukje, laatste stukje editen van een video. Weekvlog moet geëdit worden. He, weet je dat allemaal? Oké, ik moet hier even afslaan. Waarom kijkt iedereen mij zo raar aan? Hè? Ik deed toch helemaal niet iets raars? Soms heb ik echt het gevoel dat mensen mij heel raar aankijken in het verkeer. Wat gaat deze grap nou weer inhalen? What the fuck, ouwe? Nou, dat gaan we echt niet doen. Ja, ik heb eigenlijk helemaal niks nuttigs te vertellen. Ik ging vandaag lekker met de auto. Ik ben dus ook bezig met het kopen van een auto. Ik rijd nu een Volkswagen Up en ik ben op zoek naar een Volkswagen Up. Maar dit is de auto van mijn vader. En ik wil natuurlijk gewoon mijn eigen auto. Dus gewoon chiller. Volgens mij heb ik dit al wel eens een keer verteld in de vlog. Maar goed, ik ben echt trouwens zo blij met het najaar. We hebben echt een ziek mooi najaar. Het is echt bizar. Het is zo, zo mooi weer. Ik word er gewoon echt blij van. Waar is dit weer geweest in de zomer? Echt, ik vind het zo oneerlijk. Voor mijn gevoel heb ik gewoon geen zomergevoel gehad. Tell me I'm not the only one. Nou, ik ben met Annie Wanny. En met Eddie Paddy. Kijk even staan. Twee gietertjes water. Oh, mijn papi. Die zit lekker. Ben je altijd zo lekker in de tuin bezig? Altijd. Als ik heb mijn vader nog nooit binnen gezien. Nee, dat is toch heerlijk. Lekker die korte muisje, korte broekje. Ik heb het ijskoud. Dat moet je nou binnen doen. Ja. Hij zit altijd lekker in beweging, joh, in de tuin. Ja, heerlijk. Heerlijk. Ik ben niet naar de sportschool, hoor. Nee. Je bent alleen maar bezig. Wij gaan ook naar de sportschool. Nee, wij ook niet. Ik wil ook nog naar de sportschool. Nou, meid. Jij tuin is zo lang dat je niet naar de sportschool. Nee. Maar wij gaan even lekker fotootjes maken. Hey, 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 hey. It's not a game, it's a Nou, het is een half uurtje later en alle foto's zijn alweer gemaakt. Vier outfits of zo? Vier outfits. Dat is niet normaal. Maar het is voor story. Ja. Dus het hoeft niet perfecto. Maar de lucht is wel is niet normaal. Het is echt zo'n mooie avond. Is dan, want het wolkje lijkt gewoon roze. Inderdaad. Love it. Nou guys, het was echt een super gezellig avondje uiteindelijk. Het is inmiddels 10:00 of zo. Kort over 10. Ik heb dit nog even wat geëdit. Anne was hier ongeveer tot 9:00 of zo. We hebben echt lekker theetje samen gedaan en gezellig gekletst. Ik kan echt uren kletsen, slaan nergens op. Ik ben even alle spulletjes weer aan het opruimen. En ik had dus vorige week wel laten zien, verteld, ik mijn hele kamer schoongemaakt en opgeruimd. Dus ik wil het eigenlijk nog even laten zien. Super zonde dat ik het niet heb gefilmd. Ik vind het altijd zo satisfying om in een weekvlog te zien dat iemand aan het opruimen is. Dus dat is I'm sorry dat ik het niet heb gefilmd. Dus ik dacht, ik laat nu even een update van mijn roomtour zien. Niet eens heel veel aan veranderd, maar ik heb sowieso, krijg ik vaak de vraag of ik een roomtour wil doen. Dus ik kan het gewoon even tussendoor daarin doen, weet je wel niet. Nou ja, dit is dus mijn deur waar je binnenkomt. Heb ik hier een grote lekker staande spiegel. Love it. En ja, hier mijn kledingrek. Ik vind het echt afschuwelijk lelijk. Maar ik weet gewoon niet waar ik het anders moet laten. En dan heb ik hier mijn kledingkast.
Wat ik echt vandaag nog helemaal heb uitgezocht. En daar weer een hele wasmand vol met kleding heb. Wat eruit moet. En heb ik hier, ja ik durf het eigenlijk bijna niet te laten zien. Nog een hok met hakken en laarzen en schoenen en tasjes en heel veel zooi. Dan heb ik hier deze kast. Voornamelijk decoratie dus. En hieronder twee opbergpakken, dus die zijn wel handig. Dan heb ik hier mijn sportkleding, mijn bikinis. In, ja, het zit helemaal prop en prop vol allebei. Dan is dit mijn muur. Daar ben ik echt super blij mee. En dan, ja, deze ladekast is echt mijn leven. Met allemaal make-up en zooi en whatsoever. Dan heb ik hier mijn make-up tafel. Dit is ook echt mijn leven. Ik zit hier zo vaak. Prullenbakje. En ik heb hier mijn everyday make-up eigenlijk een beetje in zitten. Dus wat ik snelst bijpak. En alle overige dingen zitten hierin eigenlijk. Heb ik nou pas dit gekregen. Van de flacons er echt fabulous uitzien. Dus ik dacht wel leuk hier. En ik heb hier nog een spiegeltje. Want ik ben mijn echte spiegel die ik er altijd had kwijt. Hij is er ook afgevallen zoals je ziet. En ik kan gewoon niet vinden waar het is. Dus ik heb een nieuwe leuk klein spiegeltje besteld. Maar dit is dus ook een reinigingsmelk. Dus ik ga zo meteen naar mijn make-up ermee afhalen. En mijn kwasten. En het staat dit hier op de grond. Ik vond het eigenlijk wel een leuke vibe. Allemaal leuke boxjes van de Senio, by the way. En ja, dat is dit mijn nachtkastje. Er staat nu een bosje bloemen op wat ik had gekregen. Dan is dit mijn bedje. Er staat nu een tas. Met alle kleding waar ik net mee heb geshoot. En mijn laptop. Maar ik ga even op mijn laptop werken. Dus dit is mijn bed. Die is van de IKEA. Die staat hier echt precies zo schattig in een hoekje. En dan heb je hier zeg maar weer de andere kant van de kast. Hier zo. Dus daar is eigenlijk de kledinghoek. Dan heb ik het hier een soort afgeschermd. Hier lekker mijn bedje in een hoekie zo. En dan hier een beetje opmaken en zo. Ik ga nu de foto's even uitzoeken van Naked. En de video importeren. En even dit opruimen. En dan ga ik even lekker mijn make-up eraf halen. Of dat ga ik eerst doen, denk ik. Ja, ik ga eerst mijn make-up er nu afhalen. Ik heb ook al een slaapshirt aangedaan. Die ga ik doen. Ik ga deze even uittesten. Oké, ik heb een paar matjes nodig. Ik haal dus normaal altijd make-up eraf uit. Garnier. Stem fave. Ik ga trouwens mijn oogmake-up wel even met dit eraf halen. Want dit is een reinigingsmelk. Dus daar ga ik niet mijn mascara zo mee afhalen. Dat is niet zo handig. Volgens mij heb ik dit pas ook nog gefilmd. Ik weet niet, maar ik vind het gewoon gezellig om met jullie te kletsen. En hebben over het leven en een beetje dommelen. Ik ben echt trouwens Anne zo dankbaar dat ze me vanavond heeft geholpen met foto's maken. Het is zo schat. Ik had namelijk helemaal stress. Ik moest namelijk nog Instagram story foto's voor Naked. Toen dacht ik, oh, ga ik dit doen? En ik heb het zo druk gehad van het weekend, dus ik kon gewoon niet. Het is gewoon kut, want al mijn vrije tijd stop ik zeg maar in het weekend. Want dat is de enige vrije tijd die ik heb door stage. En dan, ja, dan wil je ook gewoon zeg maar je vrienden zien en je vriendje en leuke dingen doen. En dan moet je ook eigenlijk alles voor YouTube doen, omdat je door de week stage loopt. Nou ja, ik kan er niks aan doen. Ik ben dus iemand die altijd zijn make-up eraf haalt, behalve als ik echt helemaal naar het voor ben. Zeg maar in donker. Maar over het algemeen, dan alsnog, ben ik iemand die eigenlijk vrijwel altijd mijn make-up eraf haalt. Kijk, tenzij ik echt gewoon niks meer weet. Maar als ik nog een beetje normaal ben, dan hou ik... Ik kan gewoon niet slapen met make-up op. Maar ik vraag me echt af, doen jullie dat ook? Let me know. Zijn jullie echt heel makkelijk erin? En duiken jullie zeg maar liefst gewoon meteen bed in? Ik ben echt team make-up eraf halen. Maar het ligt echt aan de avond en hoe laat het is. Kijk, zelfs dus 5-6 uur. Het is echt laat. Nou, dan heb ik nog wel eens dat ik denk van, nou, ik ga mijn nest in. Maar de laatste tijd is het dus bij mij dus echt niet zo laat geworden. Ik weet niet waar dat aan ligt. Maar ik weet niet. Ik denk trouwens dat ik even snel de douche kon springen. Ik heb echt het gevoel dat ik even wil douchen. Ja, ik ga even douchen. Wow, dit was echt vet random.
Maar ik ga niet mijn haar wassen, want dan wordt het weer nat en Maar ik ga wel eventjes lekker douchen. Nee, ik ga morgenochtend douchen. Ja, ik ga morgenochtend douchen. Oké, want morgenochtend moet ik naar de dokter. Dus dan kan ik wat later mijn bed uit. Ik ga morgen lekker douchen. Ja, fijne reinigingsmelk. Het werkt gewoon goed. Dus ja, dit is van Dr. Hauschka. Een hele goede morgen allemaal. Het is vandaag dinsdag. Ik moet zo meteen naar de dokter. Dus ik ben ietsje later voor stage. Ik ga hem nu even snel opmaken. Ik ben echt blij met de foto's van gisteren. Dus love that for me. Maar ik heb echt een beetje haast. Dus ik ga hem nu even snel opmaken. En dan zie ik jullie vanzelf weer. Guys, dit is trouwens de outfit of today. Ik heb een klem in mijn haar. Dan heb ik dit topje aan van Shein. Jasje van Naked. Super cute. Broek van Chiquelle. En schoenen ook van Naked. Love the fit. Nou jongens, ik ben thuis. Ik heb lekker burrito's voor mij en mijn vader. Mijn moeder is er niet, dus uit eten. Kijk hoe yummy de mami. Heel veel zin hierin. Dus dat gaan we lekker eten. Ik hoop dat mijn vader zo komt. En dan vanavond weet ik nog niet wat ik ga doen. Oh jongens. Kijk hoe goed het eruit ziet. Yummy. Hallo, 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 hallo allemaal. Oh, ja, wat moet ik nou zeggen? Ik wil zo graag sporten. Ik kom gewoon niet mijn huis uit. Echt, oh my lord. Ja, ik ga gewoon. Weet je, ik ga gewoon. Ik moet gewoon gaan. Want als ik nu niet ga, ga ik morgen ook niet, ga ik donderdag ook niet, ga ik vrijdag ook niet. En dan ga ik de hele maand niet, en dan ga ik de hele winter niet. Want elke keer dat je het uitstelt, wordt elke keer wordt het erger en groter en een grotere stap. Dus nu gaan we het gewoon godverdomme doen. Oh, maar ik ben zo slecht om die stap te maken. Oh, en ik heb ook niks anders te doen, dus ik moet. Ik heb wel iets anders te doen, maar hè, dat helpt niet voor de motivatie. Dus ik heb niet iets anders te doen. Ik ga nu gewoon omkleden. Ik stap de auto en ik ga. En als ik... Desnoods zoek ik daar niks. Desnoods loop ik daar alleen. Maar dan ben ik wel geweest. Nee, dat staat natuurlijk nergens op. Oh, wat vreselijk. Nee, ik ga. Oh my god. Nou guys. Oh, mijn zakknop staat aan. We zijn zowaar bij de sportschool. We made it. En ik ga nu sporten en we gaan zien hoe het loopt. Nou guys, we zijn weer net een uurtje gesport. Ging eigenlijk best wel goed. En nu heb ik echt zoiets van, waarom ga ik niet gewoon vaker? Wat is nou de moeite? Nou, er is bijna geen moeite, maar het is die stap die je moet zetten. Ik ga gewoon echt 2 avonden in de week plannen dat ik ga sporten. En als ik word gevraagd om iets te doen, zeg ik gewoon nee, ik kan niet. En ik heb geen ruggengraat, dus ik word waarschijnlijk overgehaald om dat toch wel wat te doen. Maar ik wil gewoon elke dinsdag en donderdag sporten. Dat is het plan. En ik denk dat ik me dan veel beter in mijn vel voel, veel energieker. En ik was helemaal moe, hoofdpijn, het is helemaal weg. Dus het is ook gewoon echt goed voor om gewoon even te wegen. En ik weet het ook. Dat is soms gewoon moeilijk. Maar goed, weet je, we gaan het erin proberen te houden. Ik merk wel dat ik gewoon sterker word. Ook al ga ik echt bijna 1 keer in de week. Maar als ik mezelf gelijk met een jaar geleden, toen was ik echt veel minder sterk. Dat is wel raar. Maar goed. Anyone has idea how that is possible? Goedemorgen allemaal. Het is vandaag woensdag. Ik ga verrassend naar stage. Ik heb nu even dit vestje aan omdat ik het koud had. Ik heb dit blouseje aan van de Mango. Broek van Naked. Schoenen van Naked. Joe. En daar. Het is inmiddels avond. Ik ben met Stanny. En we hebben net even lekker gegeten bij mij. En we gaan nu even boodschapjes doen. Ik moet namelijk even een nieuwe boodschap hebben voor lunch voor werk. Dus we gaan even naar de Albert Heijn even een paar dingetjes halen. En we gaan lekker Expeditie Robinson kijken. Want volgens mij is er alweer een nieuwe aflevering. Of lopen we naar achter? 2 of 1, ja. Lopen er 1 achter. Dit weekend gaan we, als het goed is,
gezellig weekendje weg met de family. Alleen mijn broer is ziek en die moet testen op corona. Dus ik hoop, pray to God, dat hij het niet heeft. Maar als dat niet zo is, dan gaan we dus lekker een weekendje naar de Veluwe. Daar heb ik echt super veel zin in. Echt gezellig. Maar goed, nou, gaan we even boodschappen halen. En het is echt bizar, lekker weer. Echt super zonnetje en zo. Echt, waar zijn deze avondjes geweest in de zomer? Het is gewoon onheerlijk. Nou jongens, ik heb echt niet normaal de boodschap gehaald. Echt voor 35. Oh, nou, hij stopt opeens, want mijn geheugen was vol. Maar ik heb echt voor 35 euro aan lunch gehaald. Staan nergens op, maar wel allemaal lekkere dingen. Dus ik zal zo meteen even een shoplog van de boodschap geven. Ik kreeg trouwens ook de vraag weer op Insta of ik weer bezig was met gezond eten. Ik ben niet per se bezig met van wow, ik ga echt weer veel afvallen of zo. Maar ik wil sowieso gewoon gezond eten, want ik voel me er gewoon veel beter bij. Maar wel gewoon lekker. Dus daar haal ik ook gewoon lunch op. Ik haal eet meestal gewoon crackers of een wrap of zo. Dus ik ga laten zien wat ik heb gehaald. Ik heb kipfilet, lekker gerookte zalm, heb ik bitter wraps en paprika wraps. Dat zijn groente wraps, die bevat veel minder calorieën. Dan voor snackies, maiswafels met zeezout, paprika smaak en sour onion smaak. Dat zijn echt mijn deze dingen. Dan kipfilet pitta. Super lekker, ik weet niet of het stond. En dan waren deze in de bonus. Dit zijn kleine saladetjes en die bevatten rond de 300 calorieën. Dus kan je daarbij nog twee crackers eten of zo, heb je een lekkere lunch. Dan hummus pittig. Because I love that. Ik eet altijd deze crackers van Wasa lichtgewicht. Avocado's, ook altijd goed. En dan zuivelspread. Heel, deze is helemaal vies en glibberig. Zuiverspread light en zuiverspread light met kruiden. En ik heb bij de Albert Heijn gedaan. En dit was rond de 37 euro. Dus wel veel geld, maar wel lekker allemaal. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag donderdag. Ik heb opgemaakt. Een Lidobiet. En een outfit aan. Top van de Bershka. Jasje van Naked. Broek van Naked. Dat is echt zo'n leuke oversized broek. Schoenen ook van Naked. Maar nee, kleding was dus wat van Naked. In ieder geval, ja, ik heb stage dus. Gaan we weer. Nou jongens, ik ben thuis en mijn ouders zijn er niet. Ik heb ook echt geen idee waar ze zijn. Dus ik ga even avond eten maken. En ik ga denk ik even zelf een healthy pizza maken met platbrood. Dus ik zal zo even laten zien. Nou jongens, ik maak mijn pizza als ik ze zelf maak. Dus altijd met limonees brood. En we gaan niet voor healthy, heel laag calorie, want het is wel gewoon avondeten en ik heb vandaag drie crackers op en een salade. Dus hè, op zich kan ik wel gewoon lekker wat eten. Maar het is in ieder geval gezonder als dat je het zou bestellen of een kant-en-klare pizza zou eten. Dus hè, daarom een beetje healthy pizza. En ik pleur er eigenlijk altijd maar gewoon op wat ik in huis heb. Ik doe eigenlijk altijd maar wat. Het is altijd verschillend. Ja, ik doe oprecht maar wat. Ik pak gewoon wat ingrediënten dat ik in de koelkast zie en denk, nou dit kan lekker zijn en daar maak ik wat van, dus en dat doe ik eigenlijk met alles wat ik eet. Ik kijk gewoon wat heb ik, wat kan ik ervan maken. Ik heb geen recepten, ik heb geen hoeveelheden, ik doe maar wat oprecht. Maar dit keer zag ik tonijn staan, dus ik ga een tuna pizza maken, een spicy tuna met jalapeno, een beetje paprika, ik heb mozzarella, ik heb feta, weet niet of ik het ga gebruiken.
zuivelspread en groene pesto. Ook geen idee wat ik ga gebruiken. Even kijken. Ik wil een rood uitje waarin nog tomaatjes. En ik doe altijd als saus tomatenpuree. Mengen met water en Italiaanse kruiden, peper, zout. En dan krijg je een soort sausje. Dat hadden we toevallig nog. Dus dat doe ik als saus. Maar je kan eigenlijk elk soort tomatensaus gebruiken wat je wil. En ik ga niet een hele bolletje mozzarella doen. Dus ik ga even kijken wat ik... ik ga eerst even het uitsnijden, tomaat en paprika. En dan ga ik het pizza beleggen. Dus dan zal ik verder filmen. Oké, jongens. We gaan de pizza beleggen. Hier hebben we... Oh, het zijn er twee chips. Oké. Nou, dit hebben we dus. Ik heb hier alle ingrediënten gesneden en al. Dan pakken we lekker saus. Ik weet niet of ik alles ga gebruiken. Even kijken. Gaan we uitsmeren. Dat het echt pure tomatenpuree is, heb je niet heel veel saus nodig of zo. En ja, je kan hem net zo dun maken of dik, zoals je wilt. Het ligt er net aan hoeveel water je toevoegt. En hoe kruidig? Ik heb van alle soorten kruiden gedaan. Italiaans kruiden, peperzout, beetje paprika poeder, beetje chili poeder, een beetje van alles en nog wat. Zo, ik hou ook niet van korstjes, daarom bedek ik hem zo veel mogelijk. Dan, ja, waar gaan we mee beginnen? Een beetje tomatenblokjes. Vind ik altijd heel lekker voor zo'n tomatenpizza. Lekker paprikaatje. Get your greens. Beetje jalapeno. Ik heb het heel fijn gesneden. Nou, jongens, wat een teringverhaal. Ik ben aan het filmen. Dan ben je ziek dat hij is weer gestopt. Mijn kaart was natuurlijk weer eens vol. Maar goed, ik had jalapeno, rode ui. Ik was aan het vertellen dat ik rode ui echt super lekker vond. Maar, of in ieder geval vind. Maar altijd gewoon te lui ben om dat te snijden. Maar ja, het is nu mijn avondeten, dus lekker veel. Yummy! Nou, dan doen we een lekker beetje tonijn erop. En dan van de overige tonijn ga ik denk tonijnsalade maken. Dat ik dat morgen gewoon mee kan nemen naar werk. Het ziet er echt uit als kattenvoer, ik weet het. Mensen gaan haten, denk ik. Van gadverdamme, waarom eet je dit? Maar ik vind het dus echt heel lekker. Of vinden jullie het ook allemaal lekker? Let me know. Ik wil niet te veel, dat het helemaal gaat overheersen. Het kan namelijk best wel een soort droog zijn. Oeh, yummy. Dit wordt zo lekker. Dan doen we een beetje mozzarella's. Lekker voor de kaas. Ik heb dus geen gras op kaas in huis, dus daarom doe ik gewoon een beetje mozzarella en feta. Dan nog een beetje de kaas vibe, hè. En dan feta. Geen idee of feta hierbij past, maar we zien het wel. Dan is de vraag nu, gaan we daar pesto op doen? Of sriracha? Ik denk geen sriracha. Ja, wat gaan we doen? Gaan we een beetje pesto? Ik weet niet of ik zin heb in pesto. Ja, we doen het wel. A little bit of pesto. Ik weet niet hoezo, maar wij hebben letterlijk altijd pesto in huis. Ik weet ook niet waarom. En altijd van die verse. Mijn moeder vindt het van mij gewoon heel lekker. Zo, een beetje overheen drippen. En ja, je kan zo'n flatbread, platbrood, echt met alles combineren. Je kan het maken zoals je wil. Ik heb ook een keer een gezonde Turkse pizza of zo'n ding gemaakt. Dus met gehakt en kruiden en ook tomatenpuree en zo. Dus ja, je kan echt helemaal customizen zoals je wil. En dat vind ik leuk. Je hebt altijd een ander soort pizza en altijd verrukkelijk. Tadam, dit is hem geworden. Kijk nou. Nou, nu ga ik hem altijd 8 minuutjes op 220 graden in de oven doen. En dan smullen. Oh, jongens, kijk hoe goed dit eruit ziet. Oh, wat ga ik lekker eten zeg. Eet smakelijk. Ik heb zojuist een Shein shopvlog opgenomen voor de herfst en het najaar. En het is zoveel leuke items. I love it. Dus de video staat volgens mij, als het goed is, online. Een rokje aan van de shoplog. Maar goed, en hele leuke laarsjes. Check it out. Ik heb helemaal de herfst in mijn bol. Zo noem je dat niet, maar goed.
kijk hoe cute setting. Echt, ja, ik vind het helemaal de fall vibes. Ik heb dus ook deze supercoole lamp hoesje in. Wat dus zo'n zonlicht effect geeft. Echt, my Bella, love it. Nou, guys, ik zit in de auto en ik ga nu sporten. Het is echt tering laat al, kwart voor negen. Maar ik had expres laat gereserveerd. Wat zo tyfus druk is in de sportschool. Maar goed, ik ga heel even snel, kort. Want ik moet ook nog alle spullen gaan inpakken voor het weekendje weg. Morgen uit werk ga ik dus meteen door, dus heb ik geen tijd. Dus ik heb eigenlijk een beetje paniek. Ik ga even zo'n koekje eten, want ik heb een tering honger. Losse eierkoek, echt vet weinig calorieën en super lekker. We hebben weer lekker getraind, heel kort maar krachtig, iets van 3 kwartier of zo. Maar ik moet echt naar huis en mijn spullen gaan inpakken voor het weekend. Ligt aan mij, ben ik gewoon echt niet scherp. Ik heb zelfs zo issues met dit ding. Maar goed, ja. Ik ga nu huis, douchen snel, spullen inpakken en dat. Wow, overbelucht. Goedemorgen. Het is vandaag vrijdag. Dan ga ik naar stage en dan daarna ga ik mijn weekend weg met de family. Helemaal gezellig. Ik zal even mijn outfit of today laten zien. Ik heb items uit de shoplog aan. Dus van gisteren. Daar komt papa even binnen. Ik heb die spullen nodig. Ja, die staan daar. Heb je het erin gegooid? Ja. En je zegt, ik moet er wat in. Ja, dat heb ik gedaan. Maar de top is dus van Shein en deze ook. Laarsjes ook. En een broek heb ik echt al 4 jaar of zo. Ik heb echt geen idee waar deze broek vandaan komt. Maar ja, eerst dagje stage. Staat hij aan? Je ziet mij niet. Ja. Je ziet mij niet. Wel. Nou, ik ben helemaal zwart. Hij is hier aan het draaien dat hij op plus 1 of zo komt. Ik weet niet of je mij kan zien. Ja. Maar goed, het is inmiddels 6:15. En ik zit in de auto met Stan en we zijn onderweg naar de Veluwe. Want dus we gaan dus een weekendje gezellig met de family naar de Veluwe. Morgen komt mijn broer met mijn neefje, ook helemaal gezellig. Ik snap nou niet waarom hier zo'n raar dorpshoek. Want deze baan is altijd in gebruik. Oh. Daarom is die bovenste. Ja. Ik ben. Ik zou natuurlijk alles filmen als ze er zijn. Maar morgen moeten we wel weer terug, omdat Stan een voetbalwedstrijd heeft, helaas. Maar we gaan helemaal gezellig weekend maken. Helemaal leuk en ik heb honger. Ik heb vandaag alleen geluncht en we gaan een lekker pokeballs halen. Dus dat gaan we lekker eten zo meteen. Dus helemaal leuk weekend. Nou jongens, we zijn er. Het is echt super gaaf. Het is echt midden in het bos. En ja, van binnen ziet het er dus zo uit. Hier heb je een woonkamertje. Hier een eettafel, keukentje. Dan heb je hier een bedstee. Hier gaan Stan en ik slapen. Super schattig. Hier heb je een bed. En hier, morgen komt mijn broer met mijn neefje. Ik weet ook niet waar het licht zit allemaal. Hier, kijk. En hier kan mijn neefje nog. Sally Pelly. Dus, en hier is de badkamer. Waar gaan we, hier binnen of even buiten? Ik denk nu wel binnen, het is nu al laat. Hoi mam. En hier, nou, helemaal leuk. Helemaal cute. We hebben lekker pokeballs gehaald. Hey, ziet er kijken. Echt goed uit. Ja, het is half. Even kijken, volgens mij heb ik deze. Met zalm. Sriracha mayo. Ik heb ook nog die lekkere vlieskleedjes bij ons. Oh ja. Ons van Eduard. Lekker man. Een hele goede morgen allemaal. We zijn wakker geworden in het bos weer. Echt. Super pretty. Daar, klein schattig huisje. Oh, wat mooi. We hebben dus ook een ontbijt gekregen. Ik weet eigenlijk zelf niet eens wat er allemaal in zit. Fruit, borden. Oh, lekker eitje, sapje. Kaas, worst.
Oh, wat een lekkere ding allemaal. En lekker broodjes, croissantjes. Heerlie de peerlie. En ik ben nu koffie aan het zetten. Nou jongens, jullie snappen er waarschijnlijk helemaal niks van. Nee, ik ben nu bij Nina en Anna. Ik kon gewoon niet zonder ze. Ik moest gewoon opzoeken. Nee, Stan heeft een voetbalwedstrijd, dus we moesten sowieso terug. Maar ik dacht, ja, ik ga niet... Ik kreeg gewoon hype mee. Maar ja, ik dacht, ja, ik ga niet 4 uur daar zitten kijken in mijn eentje. Hè. Dus er is hier ergens anders in de buurt een leuke voetbalwedstrijd met helemaal een feestje en zo. Dus. En bond. En met de girls zie ik ze ook nog dit weekend. Dus daar ben ik gezellig bij. En dan ga ik zo meteen weer terug vanavond. In ieder geval 5:30. Nou, ik weet niet hoe laat die af ding aflopen. Hallo allemaal. Het is vandaag zondag. Ik vlog nu pas en het is het einde van de dag. We zijn de hele dag gaan forelvissen hier. Aan een vijvertje. Het is nu niet eens mooi meer, maar het was echt tering mooi weer. En we hebben 3 vissen gevangen die we dus ook gaan opeten. Superleuk. Ik vond het echt helemaal leuk. Ik heb de hele dag staan vissen. Ik heb helemaal een nieuwe hobby ontdekt. Nee, het was echt tering leuk. En nu... gaan we die vis ontleden en zo. En dan gaan we ze dus zelf eten en bakken. Helemaal leuk. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag maandagochtend alweer. Gisteravond zijn Stan en ik naar huis gereden. We hadden de vis nog gebakken en gegeten. Dat was echt super, super lekker. Alleen, ik was zo kapot van het weekendje. Echt bizar. Ik voelde me ook helemaal niet lekker gisteravond. Ik had echt misselijk en buikpijn en... ik werd vanochtend ook niet zo lekker wakker. Dus ja, dat was niet zo fijn. Ik ben nu onderweg naar werk en naar stage. Dus dat was alweer de nieuwe week. Ik hoop dat jullie de weekvlog leuk vonden. Dat jullie ervan hebben genoten. Dus ja, vond je de weekvlog nou leuk? Vergeet dan natuurlijk zeker niet een blauw duimpje omhoog te geven. Vergeet je girl niet te supporten door te abonneren. En vergeet me zeker niet te stalken op Insta. Dat is @sarahvoort. Dus heel erg bedankt voor het kijken. En tot de volgende video. Doei doei!